Ik ben hier in Ternaat en ik ben onderwijs naar Mariska Roorda. Zij is onmeld door haar beide dochters, Marit en Jenny. En ze staat altijd voor iedereen in klaar. Voor de liedband, voor haar eigen band. Ja, ze heeft zelf een eigen bedrijf. Dus daar zit natuurlijk ook werk in. Dus we zullen even zien als ze er is. En hopelijk kunnen we haar dan verrassen met een mooi pakketje van echte bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerheen. Dus dan zetten we dat even beziekje. Dan zet ik dit maar vast op de stoep dan natuurlijk. Zo. Oeh, ja, dat doet hij niet open. Goedemorgen. Goedemorgen. Is dit een Mariska Roorda? Dat ben ik, ja. Nou, dan ben je wel een goeie adres. Ik ga een mooi pakketje op de stoep zetten. Nou, hartstikke mooi. Van waar ga ik dat te denken? Dat is een hele goede vraag. Heb je enig idee? Nee, absoluut niet. Geen enkel idee waar dat zou doen? Nee. Nou, het is wel heel bijzonder, want beide dochters heb je onmeld je voor. Marit en Jenny. Ja, oké. Oké. We hebben 2 verschillende mailtjes gekregen en die gaan allebei hoe jou. Nou, dat is wel heel mooi. Ja. Ja. Heb je enig idee waarom? Waarom dat ze Nou. jou dit gunnen? Ja, nou ja. Je bent gewoon de man, maar je doet alles wat je bent. Dus ja. Nou ja, dat ongeveer. Ja. Altijd voor een kleer staan en voor de liefsband. Ja, Je past ook op, begreep ik. ja, klopt. Ja, dat is prachtig mooi. Hoeveel liefsband ben je? Ik ben ook draaien. Ja, zo mooi is wat. Ja, dat is geweldig. Ja, dat is eigenlijk mijn alles. Dat is prachtig mooi. Ja. Dus dat doe ik maar preteleers natuurlijk. Ja, absoluut. Ja, dat is, zoals ik zei, dat ga ik alles voor hoor. Ja, En een eigen bedrijf erbij. ja, klopt. Dus Ja. er zit ook wel werk in natuurlijk. Wij hadden zomers heel erg druk, ja. Nou nog, we zitten nu in de spruten. En dat gaat nog tot ongeveer februari terug. Dus dan hebben we een beetje meer vrij, denk ik. Maar dat is een beetje wat we doen hier, hè? Ja, nou al bij al zijn je dochters van dat verzinnen het ook wel een extra bedankje, want ze doet altijd alles. En ze moeten je even in het centje zetten, dus vandaar een lekker pakketje. Nou, hartstikke mooi, super. Dat ging ze net goed te doen. Hè? Maar dat zei ze het meeste, denk ik. Maar, geweldig. Prachtig mooi. Hartstikke mooi. Ja. Is er nog iets wat je tegen je dochters zei ze willen? Nou, ze ben alles van me. Maar dat weet ze ook wel. Maar ze ben alles van me. Ja. Nou, super. Hartstikke mooi. Lekker. Het ziet er goed uit, hè? Nou, daar zit het zelf ook weer mooi van genieten. Dus, Dat vast wel. Jawel. Kom door. Hartstikke Nou, mooi. helemaal goed.